Auke Jan Pruis uit Burgum is 30 jaar. Hij wil graag op hemzelf, maar wennet nog altijd bij mem. Hij staat als zoon hier inschreven bij de wenningcorporatie en dus wil het net slagje om een geschikte wenning te vinden. Ja, dat krijgt niks. Ik was heel graag. Ik was heel graag een huis hebben. Hoe was ik iets hebben, om zo te zeggen. Ja, en dat kan ik net krijgen. Ja, het frustreert. Maar ja, er was iets hebben. Ja, graag hebben. Ik was graag het huis uit. Ja, dat maakt het even wel aardig negatief en nou, depressief ook in het zeggen. Maar. Doet Auke Jan hem zoon hier inschreven, hij er neer verwachten dat het zo lang door is zo. Ik ben er constant mee bezig. We zijn de hele dag best op telefoon en ik van staat er al een huis op, mij zie ik daar kans op. Ja, en joh, van 10 keer dan maak ik er net kans op. Ja, en andere huizen opstaan dan is het vaak zo of het is 54 plus. Of het terrein onder de 23 verhuurd. Ja, dat val ik correct dus niet. Met sommige zo'n hier, shidder. En dat is dan niks. De mem van Auke Jan hoopt dat er nou gauw een geschikte wenning vindt. Maar ja, het is voor een baan die altijd thuis wennet, toch het doel om eens een keer uit te vliegen. En dat vind je als mem ik zijn. Ja, dat is toch het doel. Wat vind je ervan dat het allemaal net slagje wil? Ja, dat is frustrerend. Die app die doe ik die haak ik op. Dus ik zoek altijd even mij van, zit er wat voor hem tussen. Ik ben mem. Je wilt toch het beste voor je baan. Dus ik vraag Jan. Ja, ik ben ondertussen 30 en wil trouw met het leven, om zo te zeggen. Dus ja, daar heb je een huis bij.